In deze video laten we zien hoe u zelf de accu kunt verwijderen uit de VanMoof S3. U heeft een Torx 25 security bitje of sleutel nodig en eventueel een combinatietang. Zet de fiets ondersteboven. Het is noodzakelijk om de achterband leeg te laten lopen. Dit kan door een smal, stomp voorwerp tegen het pinnetje van het ventiel te drukken. Als u een bitset heeft, kies dan T25 met het gaatje in de kop. Let op, het standaard Torx bitje zonder dit gat zal niet op de schroef passen. De accu bevindt zich achter een afdekkapje in de diagonale stang. Het kapje zit vast met 3 schroeven. De eerste schroef is goed toegankelijk. Draai deze tegen de klok in los. De tweede schroef zit iets verscholen achter de kettingkast. U moet misschien een beetje wringen om de schroevendraaier in de schroef te steken. Het kunststof van de kettingkast is flexibel en zal voldoende meegeven. De derde schroef zit aan de andere kant onder de standaard. Verwijder het kapje, houd de kabel opzij en wip het metalen beugeltje omhoog. Met dit beugeltje kunt u de accu uit het frame trekken. U moet hiervoor waarschijnlijk flink wat kracht zetten, want de accu zit vrij strak in de framebuis. Als het niet lukt met uw vingers, kunt u eventueel een tang gebruiken. U kunt ook een van de schroeven van het afdekkapje gedeeltelijk in de accu draaien. Vervolgens kunt u de tang op de kop van de schroef zetten en zo de accu uit het frame trekken. Wanneer de accu op de band klemt, helpt het om het wiel te draaien terwijl u de accu uit het frame trekt.